VVV begint juichend aan 2025. Het wint namelijk de eerste 3 wedstrijden van het kalenderjaar. Onder meer door deze knal van Elias Scherra. Kerstvers technisch directeur Teun Jacobs is druk tijdens de winterse transferperiode. Hij haalt onder meer voor Zandbergen en later ook Sadiki. Ik denk dat het voor elke voetballer die dicht bij huis kan voetballen, dat het gewoon lekker is. Ondertussen stapelen de blessurezorgen zich op bij VVV. En dat heeft invloed op de resultaten. De laatste maanden van de competitie zijn te wisselvallig. Zo wint de ploeg van Lammers overtuigend bij Rode JC. Het is gewoon lekker om deze te winnen. Maar wordt er niet veel later weer verloren bij Top Os. De play-offs zijn uit zicht en VVV eindigt uiteindelijk als 14e. Na het seizoen vertrekt hoofdscout Mark van Hinten naar Go Ahead Eagles. Verder blijft het rustig op de berelen van VVV, dat nog steeds zoekt naar een investeerder. De club hoopt daar meer nieuws over te kunnen brengen aan het begin van 2026. Er is ook een klein feestje in Venlo, want Tim Braam wint met Oranje onder 19 het EK. Ik ben nog steeds trots erop en dat zal altijd zo blijven. Hij verkast uiteindelijk naar de Graafschap en ook clubmannen Jansen en Verheijen vertrekken. VVV is dan al begonnen aan de competitie en wint van Roda JC. Op 11 september is er een grote verrassing. John Lammers vertrekt per direct als hoofdtrainer om assistent te worden in Turkije. Als deze trein voor John voorbij komt en wij schatten in dat we er ook beter van worden, ja, dan moeten we dat doen. Onder leiding van interimtrainer Rosse worden goede prestaties behaald. Zo is er opnieuw derbywinst. Na een zoektocht van enkele weken wordt Peter Unicke gepresenteerd als definitieve opvolger van Lammers. Nu kwam deze kans voorbij dat ik dacht, ja, dat moet ik doen om toch ook te kijken van hoe is het als hoofdtrainer. VVV is een ploeg van alles of niets. Een gelijkspel is er niet tijdens de eerste seizoenshelft. En de Venlonaren doen het goed buitenshuis met ook veel talenten in het team. Ik heb heel lang niet gescoord, dus ik wist ook eigenlijk helemaal niet hoe ik heb gejuicht, hoe ik moet juichen. Uiteindelijk doet VVV bij het bereiken van de winterstop volop mee om de play-offs. Of die worden bereikt zal de komende maanden moeten blijken.